Goedemorgen dames en heren. Welkom hier in Bekendonk bij Stal Hestegaarden in het zuiden van Nederland in Brabant. De omstandigheden zijn prima. Dat u dit kijkt, dat is nu zondag 28 juni. Dat is omdat we technische problemen hebben. Adriaan heeft het opgenomen, vandaar dat het een dag later wordt uitgezonden. De baan die ligt er op zich heel mooi bij, maar is erg nat, want ze hebben hier gisteravond 30 mm water gehad. Dus wat dat betreft treffen we het vandaag dat het nu droog is. En zoals het een beetje lijkt, blijft het vandaag ook droog. Also a warm welcome to our foreign guests. That you can see this is because Adriaan has recording this. We had a technical problem, so we could not send it immediately and put it on Facebook or social media. So he has recorded this, and that's the possibility that you can see it now. It's here now, fine weather. The arena is in good condition, a little bit wet because yesterday evening we had here much rain, but it is now nice weather, and we hope it will stay nice weather, and it seems to be that is the possibility. We are now starting with location keuring. I have not said where we are. We are at the stables of Hestegaarden, and that's in Bekendonk, south of Holland in North Brabant. Well, we are now starting with the keuring with number 1. Wel, dames en heren, we starten nu met de keuring met nummer 1. En we starten dus met de 4 jaar en oudere Veulenboek-merries. Het eerste paard is Bente van Rijks-Pleerts. Dat is een jonge Bartele uit de Jaspermoeder. De fokker-eigenaar is H. van der Waal uit Hoge Zwaluwen. En de stokmaat is 1,69. We are starting now with the first group. And that is the 4 years older full book mares for coming in, for including in the studbook. Number 1, Bente van Rijks-Pleerts. And the high oasis of this mare is 169.
Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van Bente van Rijkspleets. Dat is nummer 1. Een grootramige merrie die een sprekend hoofd heeft, zou iets meer nek kunnen hebben. Merrie is ook voldoende sterk over de bovenlijn, mist daar wel enigszins de bespiering. Verder een goede en een correcte bouw. Het beenwerk, daar missen we wel wat kwaliteit in. Licht ontredig in de voorstand en wat recht achterbeen en het beenwerk zou wat droger kunnen zijn. In de stap heeft hij wel ruimte, maar we zien graag wat meer buiging in het spronggewricht. En in de draf, het paard maakt zich groot, heeft een ruim wegzettend voorbeen. Het achterbeen komt wat van ver en zien we ook graag dat het wat meer onder de massa, ook wat sneller onder de massa geplaatst wordt, zodat hij meer balans gaat tonen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. This mare we're in the stud with the 3rd premium. En dan vervolgen wij nu de keuring met nummer 2. Dat is Femke V. Dat is een Alwin uit een Riepkemoeder. Van G. Even kijken. Vijve Eiken. Van G. Vijve Eiken uit Mariëhout. En de hoogtemaat van deze merrie is 1,58. Dus nummer 2, Femke V. En de higher width is 158. Ja. Goed zo. Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van Femke V. Het is een aansprekende merrie met voldoende rasuitdrukking. Het hoofd is voldoende sprekend, we zien graag iets meer lengte in de nek en in de hals. Het is voldoende verticaal gesteld. In de bouw zien we iets meer geslotenheid in de bovenlijn en die is ook iets neerwaarts, maar is wel goed in verhoudingen en staat ook over veel bodem. Het beenwerk, dat zal wat meer kwaliteit uit kunnen stralen. De stap
Zou iets meer regelmaat en ritme kunnen laten zien, maar heeft wel ruimte en ook wel ruim voldoende kracht. Dan komen we bij de draf. De draf toont deze merrie, met name als hij in de rust komt, dan toont deze merrie een goede techniek. Zou iets meer opwaarts kunnen lopen, maar heeft dan wel balans in de manier van draven. Dat maakt dat deze merrie vandaag opgenomen wordt in het stamboek met een 3e premie. This mat is coming in the studbook with the 3rd premie. We vervolgen nu de keuring met nummer 3. Venne van de Hoogstraat. Dat is een wiemer uit een zakenmoeder. De fokker is A.G. van de Heuvel uit Magaren. En de eigenaar is J.N. van Dinten uit Magaren. En de hoogtemaat van deze merrie is 1,64. The higher width of number 4 is 164.
Ja, dames en heren, de uitslag van nummer 3. Dat is Venne van de Hoogstraat. Dat is een merrie die zeer aansprekend is in de voorhand. Veel rasuitdrukking daarin ook toont. Hals zou erbij misschien wel iets verticaler kunnen, maar veel lengte in de hals. In de bouw zien we graag iets meer geslotenheid in het middenstuk. En we zien graag dat de merrie opwaarts gebouwd is. Hij is wat neerwaarts. Het beenwerk straalt voldoende kwaliteit uit. De bewegingen, dat zijn het sterke punt van deze merrie. Hij stapt met heel veel ruimte. Zou daarbij misschien een tikkeltje actiever kunnen zijn, maar wel ruimte met voldoende kracht. De draf, dan toont deze merrie een mooie techniek van draven. Goed achterbeengebruik, met veel rust in haar manier van bewegingen. Met een voldoende opwaarts. Hij is neerwaarts gebouwd, dus hij blijft horizontaal. Dus dat doet hij op de goede manier. Met een goede souplesse. Deze merrie wordt door zijn sterke manier van bewegingen opgenomen in een stamboek met een ster tweede premie. This mare is coming in the stud with a star second premium. Dan vervolgen we nu de keuring met nummer 4. Is ook een 3-jarige merrie. Dirkje van stal Hogewald. Een sipke uit de Jaspermoeder. Fokker is de heer P.N.G.J. Gantevoort uit Groesbeek. En de eigenaar is M. Driesen uit Erp. En de hoogtemaat van deze merrie is 1,65. The high width of this mare is 165. And I tell you the results of the mare here before. That is a second premium star mare. So number 3 is a second premium star mare. Ho, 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 ho. Hola. Ho, ho. Good job. Hola.
Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van nummer 4. Dirkje van stal Hogewald. Dat is een grootramige merrie die goed in het type staat. Verticaal gestelde halt met voldoende lengte. Het hoofd zou daarbij ietsje spreken kunnen zijn. Merrie is gesloten in de bovenlijn. Maar we zien wel graag een meer opwaartse manier van bouw. Het beenwerk is droog, voor correct, maar het achterbeen is erg gehoekt. In de stap toont dit paard, toont Dirkje een veel ruimte. Stapt ook met een zekere tred, met een krachtige manier van stappen en goed door het lichaam. In draf maakt de merrie zich mooi. Die heeft voldoende buiging in het been, in het spronggewricht. Zou daarbij ietsje sneller onder kunnen treden en daarbij ook iets meer te dragen kunnen komen. Maar wel een ruim voldoende in het lichaamsgebruik, in de souplesse. Deze merrie wordt vandaag gezien stap en bouw en ras opgenomen in het stamboek als een ster tweede premie. This book horse will be registered in the stud book with a second premium star mare. Nummer 5, dat is Voske van de Ossenstaart. De vader is Wiemer, uit een zakenmoeder. En de fokker-eigenaar is J.N. van Dinter uit Magaren.
Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van Voske van de Ossenstraat. Het is een imposante verschijning die opvalt door een sterke bouw. Daarbij wel neerwaarts, maar daarbij heeft hij wel veel uitstraling. We zien graag iets meer jeugd. In ras, daar missen we de fijne rasuitdrukking, met name in het hoofd. Die kan veel sprekender. Zoals ik al gezegd heb, iets neerwaarts in de bouw, maar wel een schuine schouder met een kruis die veel lengte bezit. Het paard heeft voldoende kwaliteit in het beenwerk. Zou bij de voorstand dan iets correcter kunnen. De bewegingen, de stap, die heeft, zou wat meer ruimte en meer over de rug kunnen. En ook in de manier van beenzetting zou daar iets meer regelmaat, het is niet onvoldoende, maar zou daar iets meer regelmaat in moeten laten zien. In de draf, daar heeft het paard veel actie, veel techniek, maar blijft erg neerwaarts in haar manier van bewegen. We zien graag meer oprichting, zodat er ook meer balans getoond kan worden en meer draging. Nu zien we dat het paard meer ruggebruik kan tonen. Dus wel ruimte, wel ruim voldoende kracht, maar meer lichaamsgebruik. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek met een 3e premie. This mare is registered in the stud with a 3rd premium. Studbook 3rd premium. Dan gaan we nu verder met nummer 6. Dat is Jitske van de Demro Stables. Dat is een jonge Alwin uit een Tjallemoeder. De fokkereigenaar is Demro Stables in Mierlo. En de hoogte van deze merrie is 1,65. Nummer 6, the high wizard is 165.
Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van Jitske van de Dembro Stables. Het is een zeer jeugdige merrie die goed in verhoudingen is. Die opvalt door haar front, een zeer aansprekende zeer aansprekende voorhand. En met name lange nek, lange hals die er mooi verticaal op staat en toch heel bruikbaar. Het hoofd zou een tikkeltje luxer uitstraling kunnen hebben. De bouw is zeer correct. Opwaartse manier bouwen met een lang voorbeen. Het beenwerk is hard en droog en zou daarbij het achterbeen iets gebogen is. De stap die heeft voldoende ruimte, zouden we iets meer lichaamsgebruik kunnen laten zien. In draf dan toont deze merrie een opwaartse manier van draven met een goed voorbeengebruik, ruim voldoende souplesse, zodat bij het achterbeen een beetje halerig blijft, zou daarbij wat meer directer en wat flitsender onder de massa gezet kunnen worden. Al met al wordt deze merrie opgenomen in het stamboek met een ster eerste premie. This mare will be registered in the stud book today. Is een star first premium and will come back for the second view. En deze merrie zien we dus op het eind van de keuring weer terug voor de tweede beoordeling. Dan gaan we nu verder met nummer 7. Femke van het Leuven. De vader is Omer en de moeder is Volkert. De fokker-eigenaar is Stal van het Leuven uit Os. En de hoogtemaat van deze merrie is 1,62. The high width of this mare is 162.
Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van nummer 7, Femke van het Leuven. Het is een merrie die aansprekend is in de voorhand, met name door de halsvorm, zou dat misschien iets langer kunnen. Heeft ruim voldoende rasuitdrukking, het sprekend hoofd en voldoende lengte in de manen. De bouw, daar hebben we bemerking op de geslotenheid in het middenstuk. We vinden hem erg neerwaarts gebouwd. En we zien liever bij een paard iets minder hellend kruis. Dan komen we de kwaliteit beenwerk. Het paard heeft een iets recht achterbeen, maar mist er ook zuiver de kwaliteit in het beenwerk. Met name in het achterbeen, de spronggewrichten zijn daarbij wat overvuld. En we missen bij dit paard ook de correctheid in de voorbeenstand. Wat met name ook in uitdrukking komt bij de manier van stappen. Dat is duidelijk te zien dat hij zeer Frans van stand is. De stap is helaas incorrect. Heeft wel ruimte, toont ook wel kracht. Maar zou erbij minder sterke buigingen, minder optrekkende beweging moeten maken. Dus we missen daarbij de goede en de zuiverheid in de manier van stappen. In draf dan toont dit paard veel actie, toont ook wel lossigheid, met name een mooi wegzettend voorbeen. Het achterbeen heeft veel buiging, maar wordt er ook erg opwaarts, erg in de staart getrokken, het achterbeen. En wij zien liever dat het achterbeen opgetrokken wordt en dan onder de massa geplaatst wordt, zodat hij meer een opwaartse manier van beweging krijgt. Gezien kwaliteit stap en beenwerk kan deze merrie helaas niet opgenomen worden in het stamboek. This mare is not registered in the stud book today. It keeps his full book status. We gaan nu verder met nummer 8. Fije van de Lokvenhoeve. Dat is een jonge Tjalke uit een beertmoeder. De fokkerij is J. van Lokven uit Vinkel. En de eigenaar is Mirte Haarlem uit Vinkel. De hoogtemaat van deze merrie is 1,66. The higher width of this mare is 166.
Dames en heren, hierbij dan de uitslag van Vijen van de Lokvenhoeve. Het is een groot ramige merrie met een veel Friese rasuitstraling. Front heeft hij, hals dat mooi goed verticaal gesteld. Sprekend hoofd, paard valt op door haar zwarte kleur en ook door vele manen. In de bouw zien we toch graag wat meer geslotenheid in het middenstuk en iets minder hellend in het kruis. Het beenwerk straalt voldoende kwaliteit uit. Voorbeenstand kan meer correctheid tonen. De problemen bij deze merrie zitten met name in de manier van beweging. En dat is de stap die weinig tact en ritme laat zien. Die vandaag niet correct is en daardoor geen voldoende cijfer kan krijgen. En in de draf, dan met name vanuit de achterhand, zal deze merrie meer draging kunnen ontwikkelen, meer kracht en ook meer lichaamsgebruik kunnen tonen. Meer aanspanning in de bovenlijn zien wij graag. Gezien de kwaliteit van de bewegingen kan deze merrie vandaag niet opgenomen worden in het stamboek. Dus this mare is not being registered in the stud book. The movements are insufficient. Ja, dames en heren, dan vervolgen wij nu de keuring met de volgende rubriek. Dat zijn de 4-jarige oudere stamboekmerries. En dan met nummer 9. Nummer 9 is Failja van de Hanenberghoeve. Het is een beert uit een gerlofmoeder. De fokkerij, de fokker is stoeterij Hanenberghoeve. J.J.J. Hilderink uit Haaksbergen. En de eigenaar is mevrouw Jacqueline Korsloot uit Kudelstaart. De hoogte van deze merrie is 1,60. Well, ladies and gentlemen, we are now continue this inspection with the next group that are the 4-year-old mares, studbook mares, and we are starting with number 9. And the higher width of this mare is 160. Hoogtemaat van deze merrie is 1,60.
Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van nummer 9. Het is een merrie met, gezien haar 11-jarige leeftijd, zeer jeugdige uitstraling heeft. We zien wel graag meer en wat meer rasuitdrukking, met name in het hoofd en in de lengte van de hals en de boog van de hals. In de bouw dan is het een sterke merrie, maar we zien toch in de bovenlijn iets gezonkenheid. Ook zijn uitstraling, zijn jeugdige uitstraling, nemen we positief mee in het cijfer van de bouw. Dan het beenwerk. Voorstand zou ietsje correcter kunnen, maar het is verder hard en droog. Dit paard toont veel kwaliteit in de stap, een reale stap. Met veel buiging in het spronggewricht, veel activiteit daarin. En krachtig en heel veel ruimte. De draf, dan toont dit paard veel techniek. Goed voorbeengebruik, maar zou er wat meer ruggebruik moeten laten zien en meer over de rug. Gezien met name de stap en de voldoende manier van draven, maar met name de stap is hierbij doorslaggevend geweest. En de ruim voldoende kwaliteit in de stap, wordt deze merrie vandaag tweede premie ster. This mare is in the studbook as a second premium star mare. En dan gaan we nu over naar nummer 10. Tooske van Diphoorn. Dat is een jonge alke uit de Volkertmoeder. De fokker is de familie Ensing in Sleen. En de eigenaar is J.P. Raaimakers uit Geffen. De hoogtemaat van deze merrie is 1,64. The high width of this mare is 1,64.
Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van Tooske van Diphoorn. Het is een lang gelijnde merrie met ruim voldoende jeugdige uitstraling. Heeft wel voldoende ras waarbij het hoofdje iets spreken kan. Wel lange manen heeft hij, dus wat die raskenmerken dat zit wel goed. Heeft correct beenwerk, die is een voldoende kwaliteit uitstraling. De stap, die mist kwaliteit helaas, die is kort en zou er ook meer tact en ritme moeten laten zien. In draf, dan maakt deze merrie zich groot in de voorhand. Hij maakt zich met veel ruimte in het voorbeen, veel front. En zou daarbij misschien iets geslotener kunnen, maar wel veel buiging in het spronggewricht. En nou, zoals ik gezegd heb, ook ruim voldoende oprichting. Gezien de stap wordt deze merrie vandaag weer tot een, of weer, we weten niet of het weer is, maar in elk geval krijgt deze merrie vandaag een derde premie. This mare has today a third premie. The walk is not sufficient enough for star mare. Ja, dames en heren, vervolgen wij nu de keuren met nummer 11, Wietske W. Dat is een jonge Torben uit een Ulbetmoeder. De fokker is S-Wind uit Pingjum. En de eigenaar is dressuurstal Laurena Nieuwendijk. Laurena uit Nieuwendijk. De hoogtemaat van deze merrie is 1,64. The higher width of this mare is 164.
Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van Wietske W. Een merrie die zich zeer expressief en met veel enthousiasme presenteerde. Een merrie in stand die voldoende rasuitdrukking heeft. Het hoofd is voldoende sprekend. De hals is verticaal gesteld, maar we zien wel graag meer lengte in de hals. De bouw wel bemerkingen, namelijk op de romprichting. Romprichting zien we graag meer opwaarts. En we zijn ook wat gezonken in het middenstuk. En in het geheel zien we merrie graag wat langer gelijnd. Merrie heeft voldoende kwaliteit in het beenwerk en heeft ook voldoende hardheid in de uitstraling. Dan komen we bij de stap. De stap, goed wegzettend voorbeen. Het achterbeen zou daarbij iets meer kunnen aansluiten. En zou daarbij ook meer buiging in het spronggewicht kunnen laten zien. De draf, dat toont het merrie met zeer veel enthousiasme. Het zet het front er goed op. En zeer expressief voorbeengebruik. Dat wordt ruim weggezet. Maar daarbij zien we graag dat het achterbeen wat meer onder wordt gebracht en weer rust in de beweging. Het blijft in een hoog tempo, waardoor het paard dus wat meer tot draging zou moeten komen. Deze merrie krijgt vandaag ook een derde premie. This mare is getting a third premium today. Dan gaan we nu verder met nummer 12. Corinne van Bedem. Dat is een tjalle uit een beertmoeder. De fokker is de heer C. van der Belt uit Dedemsvaart. En de eigenaar is Stoeterij Boszorg BV uit Sint-Antonius. De hoogtemaat van deze merrie is 1,61. The higher width of this mare is 161.
Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van nummer 12, Corinne van Bedem. Een merrie die opvalt door haar rasuitdrukking. Zou dat wij wel iets meer lengte in de hals kunnen laten zien, maar wel een hals die een goede vorm heeft en ook goed verticaal gesteld. Met een expressief hoofd. Dus ras toont deze merrie wel. In bouw is hij correct verder. Zou hij daarbij ietsje sterker nog in het middenstuk kunnen. Maar wel voldoende lengte. Zou misschien iets meer jeugdigheid kunnen uitstralen. Het beenwerk zou wat meer kwaliteit uit kunnen stralen. En de voorbeenstand kan iets correcter. De stap, daar zien we graag toch wat meer activiteit in het achterbeen. Het merrie heeft wel voldoende ruimte in de manier van stappen. Maar we zien wel graag dat er meer expressiviteit in de stap getoond wordt. In draf dan toont deze merrie wel ruimte, maar we zien graag bij een merrie meer gedragenheid en meer balans. Het achterbeen komt niet tot dragen. Deze merrie, gezien ras en bouw, kan vandaag een derde premie krijgen. This mare is getting a third premium today. En dan gaan we nu, dames en heren, verder met nummer 13. Dat zijn de 7 jaar en oudere stermerries. En we beginnen dan met Maartje van de Boekense Weide. De vader is Onne en de moeder is een Teunismerrie. En de fokker-eigenaar is K. Jansen uit Venlo. We are now going on with the next group. That's the 7 years and older star mares who are coming for a premium. And they can be invited for a second view. And we are starting with number 13. En nummer 13 is Maartje van de Boekense Weide en de hoogtemaat is 1,70. The high awizes is 170.
oh. Dames en heren, hierbij dan de uitslag van nummer 13, Maartje van de Boekense Weide. Het eerste wat ik opgeschreven heb, dat het een merrie is met veel uitstraling, lang gelijnd. Een kapitale merrie die een correcte manier van stappen heeft. Ruim voldoende rasuitdrukking heeft, ietsje zwaar aangezet de hals, maar wel lengte in die hals. Over de rug zouden we graag iets meer bespiering willen zien. En een kruis dat erg rond is. En dan zien we graag iets meer lengte in het kruis. Dan het beenwerk. Het beenwerk is erg gehoekt, het achterbeen, en zou daarbij meer kwaliteit uit kunnen stralen. De stap heeft voldoende lengte en ook voldoende lichaamsgebruik. En het voorbeen wordt er ook voldoende ruim weggezet. In draf, daar is de merrie toont daarin een zeer enthousiaste presentatie. Maar we zouden zien graag liever wat meer gedragenheid en ook wat meer balans in de manier van draven. En dat het achterbeen meer kracht toont. Deze merrie kan vandaag geen uitnodiging krijgen voor een tweede beoordeling. Daarvoor missen we de nodige kwaliteit in de beweging en in het kwaliteit beenwerk. This mare is not invited for the second view. Dan gaan we nu door met nummer 14. Is Ramone van de Vaarkant. De vader is Sipke, komt uit de Sapenmoeder. De fokker is P. van de Hijfte uit Zomergem, Oostwinkel. De eigenaar is M. Driessen in Erp. De hoogtemaat van deze merrie is 1,69. Number 14, the higher width is 169.
Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van nummer 14, Ramone van de Vaartkant. Het is een langgelijnde merrie met een lange hals, veel rasuitdrukking. Een merrie die opvalt door haar correcte bouw. Een opwaartse bouw ook, wat we ook graag zien. Het paard heeft ook voldoende kwaliteit in het beenwerk, is erbij wel wat gehoekt. En dat nemen we mee in het cijfer van het beenwerk. De stap die heeft ook ruim voldoende lengte en heeft ook een expressieve en krachtige manier van stappen. De draf die mist helaas de nodige kwaliteit. Die zien we graag meer draging en ook meer balans. Merrie die toont wat weinig lichaamsgebruik en zou dus meer draging, zoals net gezegd, meer draging moeten laten zien. Maar blijft erg strak in die bovenlijn. Vanwege de manier van beweging kan deze merrie vandaag geen uitnodiging krijgen voor tweede beoordeling. This mare is not getting an invitation for the second view. Ja, dames en heren, dan gaan we nu verder met nummer 15. Is Silke van de stal Sluisweg. Dat is een jonge Alven uit de Nikkelenmoeder. De fokker is G.A.J.J. van den Berg uit Erp. En de eigenaar is E.E.L. van Wezemaal uit Nieuw-Namen. En de hoogtemaat voor deze merrie is 1,65. The higher width of number 15 is 165.
Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van Silke van stal Sluisweg. Een merrie met een voldoende rasuitdrukking. Maakt wel veel indruk in stand, is lang gelijnd, valt achter de schoft ietsje weg. Rasuitdrukking zien we graag wel iets meer lengte in de nek, zodat er iets meer boog in de halsvorm komt. Zou ook iets minder zwaar aangezet kunnen zijn. Het hoofd heeft voldoende expressie. Zoals de bouw is horizontale romprichting, dat is positief. Het paard heeft voldoende kwaliteit in het beenwerk. De stap, met name in de tweede ronde, dan toont hij voldoende lengte in de stap en ook voldoende activiteit. De merrie die waardeert zich enorm op in de manier van draven. Dan heeft hij een expressieve manier van draven met een goede lichaamsgebruik. Is iets horizontaal, maar met wel veel kracht en met veel ruimte in de manier van draven. Gezien de bouw, ras en de stap kan deze merrie geen uitnodiging krijgen om mee voor de tweede bezichtiging. Ondanks de goede manier van draven krijgt hij geen uitnodiging voor de tweede beoordeling. This mare is not getting an invitation for the second view. En dan gaan we nu over, dames en heren, naar de volgende beoordeling. En dat is de rubriek 10. Dan gaan we nu naar de premiekeuring van de kroonmerries. We go now starting with number 16, dat de Crown Mares. Nummer 16 is Nova van het Binnenveld. Dat is een jonge Dries uit een Thomasmoeder. De fokker is M. Heer Haarkens uit Heeswijk. En de eigenaar is M. Heerkens en Hestegaarden, Heeswerk, Dinter. Higher width of this mare is 166. Number 16, Crown Mare, Nova van Binnenveld. Dan hierbij het resultaat van nummer 16, Nova van het Binnenveld. Het is een zeer rassige merrie met een sprekend hoofd. Toont een goede halsvorm. Het maakt indruk in zijn rasuitdrukking, met name wat de voorhand betreft. In de bouw is hij voldoende horizontaal
in de romprichting, daarbij iets gezonken in het middenstuk. Het beenwerk, dat mist kwaliteit, en met name in de spronggewrichten. De stap, die is ruim en krachtig en goed door het lichaam. In draf, daar zien we graag meer geslotenheid in de manier van draven en meer draging daarin. Het achterbeen blijft ver weg, veel ruimte in het voorbeen, maar hij loopt in de manier van draven te veel van het achterbeen. Nummer 16 kan geen uitnodiging krijgen voor de tweede beoordeling. Ja, dames en heren, de merriekeuring is nu afgelopen. We krijgen straks 1 merrie terug met een eerste premie. Dat is een 3-jarige merrie. En hebben we nog de laatste rubriek. Dat zijn de 3 jaar en oudere veulenboek. Oh nee, we hebben nog eerst een ruin en daarna komt er nog een hengst. We hebben dus nu een premiekeuring van een 3-jarige en oudere veulenboekrein. We are now getting the gelding, and that is Daan van de Dembro Stables. He is coming for invitation in the Stadboek. En de vader van deze Daan van de Dembro Stables is Tjalle, komt uit een Maiko-moeder. De fokker is Dembro Stables in Mierlo. En de eigenaar is Jamina Beria in Venlo. En de hoogtemaat van deze ruin is 1,62. The higher width of number 17 is 1,62. Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van nummer 17, Daan van de Dembro Stables. Een hengst die opvalt door zijn ras, of een ruim moet ik zeggen, die opvalt door zijn rasuitdrukking. Schitterende hals, goede vorm, zou misschien daarbij ietsje verticaal gesteld kunnen zijn. Met een zeer sprekend hoofd, totaalbeeld straalt veel Fries uit.
De bouw is correct, ietsje strak op de lenderpartij, maar verder een goede romprichting, een horizontale romprichting ook. Alleen het kruis zien we graag iets minder hellend, iets minder rond. Het beenwerk is enigszins gehoekt en straalt voldoende kwaliteit uit. Dan de stap, en dat is een beetje het probleem bij deze ruin. Stap die zouden we graag wat meer lengte in de manier van stap willen zien en meer lichaamsgebruik. De draf, dan maakt hij zich goed in de draf. Dan toont hij een zeer ijverige manier van draven. Het is een beetje te ijverig misschien zelfs, maar met veel buiging in het spronggewricht. En ook met een goed wegzettend voorbeen zou erbij iets meer oprichting kunnen laten zien. En met name meer aantrekking in de bovenlijn. Deze ruin wordt gezien de positiviteit van ras en bouw geprimeerd met een derde premie. Voor een hogere premie had hij een correctere stap moeten laten zien. This gelding is registered in the stud book with a third premium. Ja, dames en heren, dan gaan we ons nu de laatste paard van de gewone keuring. En dat is nummer 18, is Wubbo. De vader is Bartelen uit een piermoeder. En de fokker-eigenaar is A.C. van Oppen uit Wijnandsrade. En de hoogte van deze hengst is 1,68. The last stallion we have here for the inspection, dat is Wubbo, and the higher width is 168.
Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van nummer 18. En, ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van nummer 18. Wubbo, dat is een 5-jarige hengst. Een hengst die veel rasuitdrukking heeft door zijn zeer aansprekend front. Goede halsrichting, expressief hoofd. En de hals komt ietsje zwaar uit de borst. Maar wel een hengst die zeer imposante opdruk heeft. Zou daarbij iets meer bespiering in het midden kunnen laten zien. Verder ruim voldoende in de bouw met een mooie, goede, correcte schouderligging. Het beenwerk straalt voldoende kwaliteit uit. De stap, daar aan de hand stapt dit paard kort, met weinig lichaamsgebruik. En de draf, dan waardeert deze hengst zich op. Dan maakt hij zich groot in de draf met een goed voorbeengebruik. Goed wegzettend voorbeen. Zou er bij achterbeen erbij ietsje sprankelender aan kunnen treden. Hij heeft een test gelopen en in de test heeft hij een 6,5 en een 7,5. 6,5 op een stap en een 7,5 op het draf gekregen. Die 7,5 op het draf haalt hij aan de hand ook. Maar die 6,5 in de stap die haalt hij niet aan de hand. Maar daar heeft hij wel de test voor. Dus we mogen nu de testcijfers meenemen. De 6,5 en de 7,5, daar maken wij gebruik van. En dat maakt dat we hier een sterhengst hebben. Well, this will be a star stallion. We have noticed the marks, or we have taken the marks from the IBOB test that are a 6,5 and a 7,5, and that is sufficient to make this stallion a star stallion. So, by hand, the marks are not enough for star stallion, but with the marks of the IBOB, the 6,5 and the 7,5, that makes that this stallion is the star stallion today. Ja, dames en heren, dan gaan we nu naar de kroonverklaring van de Tjallemerrie. We are now going to maybe the crown declaring of the Tjalle. I don't know the number. It's number 6.
Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van nummer 6. De spelregels die zijn als volgt. Met een eerste premie, dan neem je de cijfers als geheel en dan moet het gemiddeld een 7,5 zijn. En dan kunnen de exterieurcijfers en de bewegingscijfers of de bewegingscijfers ten opzichte van de exterieurcijfers compenseren. Dat kan bij een kroonverklaring niet. De kroonverklaring wordt in tweeën gesplitst. Dan moet zowel een 7,5 bij een 3-jarige zijn wat betreft het bouw en het exterieur en de ras. En met de beweging moet er ook het gemiddelde van een 7,5 zijn. Deze merrie valt op door haar schitterend front, haar goede bouw en haar goede kwaliteit in het beenverwerk. Merrie die staat er zeer goed voor, toont veel uitstraling en veel jeugd. De bewegingen, daar zien we graag wat meer in de stap, meer buiging in het spronggewricht en ook wat meer kracht in de stap. En dat is eigenlijk ook in de manier van draven. Ze heeft een makkelijke manier van draven, goed wegzettend voorbeen. Maar het achterbeen zou erbij meer expressiviteit en met meer kracht onder de massa moeten worden gezet om tot draging te komen. Deze merrie die kan vandaag niet tot kroon worden verklaard. This mare is not a crown mare today. Ja, dames en heren, dan zijn we ook aan het einde van deze keuring gekomen. We hebben een aantal goede merries gehad die eruit sprongen qua exterieur en qua beweging. We hebben hier fijn kunnen keuren. De bodem was misschien zo nu en dan een beetje nat, maar de weersomstandigheden waren zeer goed. En wat dat betreft bedanken wij stel Hestegaren voor de goede ontvangst en ook voor de goede arena, goede baan die ze hier hebben uitgezegd. Goed afgesloten ook geheel. Het was goed keuren hier. Well, ladies and gentlemen, this is the end of this inspection. We thank you very much for your attention watching this video. And now we will thank also to the stable of Hestegaren. It was a good arena here with a good bottom. And we had dry weather. It was good weather for the inspection. En ik wil natuurlijk ook Wil Thijssen bedanken voor zijn medewerking hier. Heb ik nog niet genoemd. Wil, bedankt voor de plezierige manier van keuren. And also a thank you word for Adriaan Meindersma, who did the recording so that you can see it. And I thank for Wil Thijssen. He was my mate this day. And see you later on another location keuring.